confusion. Yeah. Which they did and what happened? And then go to page 3, please line 1 with as close as possible to make that video. PMS. Wacht even. Ja, ja, rijd maar op. Moet ik verder op? Ja, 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 ja. Jullie kindjes erop hebben. Lekker. Ja, oh, leuk. Bye bye. Foto en dan rijden de auto. Neem je het nog op? Ja, ja. En Dick, je moet inspreken. Nou, luister Dick. Laat Dedde maar inspreken. Nu hoor. Van mij. En Nee, daar zijn nog niet weekjes geweest zo. Ja, dat kan ik allemaal beginnen hoor. Ga zo. Bye. Sorry, goeie. Van de onderkant moet hij erin. Van de onderkant. Ja. Ik snap het gewoon niet. Ik snap nooit aan een restaurant kan werken. De hele dag in zijn koers en het blijft maar verschrikkelijk. Even eraf moeten lopen, moet je toch een ander tempo.
Hier met weg. Hij moet zo rooien wezen nu weer. Hij moet nog zo rauwen. Kijk, dat is kaap. Je moet je ook mes bij die binnenkant neerdrukken. Ja. Wacht, kijk maar. Wacht maar. Probeer. Kijk hier niet. Nee, maar je steekt recht op het been. Nee, kijk hier. Op de zenuw, ja. Nou, hij is zenuw klaar is. Volgens Hollandse standaarden zijn we hier onhygiënisch bezig. Die zijn nog aangestoken. Ja, dat weet je wel. Je moet even een randje krijgen. Gerookt worden. Het mag gerookt worden. Nee, dat is rot zwart. Kom. Er waren ook al weer Op je aan elkaar. Nou, die opgooien daar gewoon even neerzetten. Die is zo gaar gekookt, ja. Verschrikkelijk. Deze zijn nog keihard. Heb je die worst gezien, Jan? Ja, we pakken zo over de muur heen. Dan kunnen we lekker lopen. Die bak niet meer.
回去炸出UFO，咱们也写一个 witness。原来已经对。第二张，咱俩最早的他从这儿蚂蚁说话了，这比蚂蚁还大。咱们到下还不迟到。我说咱俩有权利批评的人知道。就是说还有理儿，没人知道吧？我们不尊重时间呢。我操，别扯了。说的都挺好的。不是说能开车这道，刚才一车不开。没有拐弯的。夕阳西下，红霞。我告诉你，还是从那边升太阳出来到这边。出的时候，那怎么办？那得住这儿，那就知道挨个儿修两个。不让住，他这儿没有住那个。没有，不让住人。赶紧往车那儿跑。
Dik maar even filmen door ik zit. Als herinnering. Dan kom je uit Tennessee en dan kom je ook schoenen en die Tennessee. Maar die boeren dragen bijten niet. Boeren dragen die slaphoeden, nou ook niet die slaphoeden. Oh ja. Je doet material hoeden, wat dan zo met die washing machine kan gooien. Ja, ja. Het is jammer dat jullie nou klaar getrouwd is. Jullie moesten weer ooit en de tweede honeymoon, hè. Ik hoop niet, ik beweeg dan met die camera niet. Maak het zaak. Ik hoop, dan gaan jullie op en neer, maak het niet zaak. Oké. De typische beelden in Zuid-Afrika. En ze noemen we hier hotnotjes. Die twee dochtertjes met elkaar. Met de haventje hier vlak voor, hier zo die haven, al die zeilboten. En dan hier rechtonder, ik weet niet of je het kunt zien, dat je dan die huisjes, dit is dan voor die karavanen. Waar je dan 4 karavanen bij één huisje staat en daar zit een kombuis en alles zit er gelijk in. En dan heb je de haven op de achtergrond en dan spoel je dus hier die kant toe en dan ga je dus naar het zwembad en met dit golf heb je hier, in Zuid-Afrika. En dan heb je op je achtergrond heb je die huisjes. Worden nog steeds bestaan hier. Ja, dat zijn belangrijke mensen. Belangrijk genoeg om opgenomen te worden. En was lekker het water? Heerlijk. Ik weet niet wat dat betekent, dat is heel waarschijnlijk Lesotho. En een Sotho, ja, het kan ook een andere taal zijn, ik weet niet precies. Dit is gewoon veel beter dan in je park zitten zijn.
water hoor je reizen. Kamp, een kerkhof van die meestal allemaal vrouwen en kinderen wat in die Anglo-Boerenoorlog, wat volgend jaar 100 jaar terug geleden beginnen. En die zijn daar gestorven ja, in die concentratie. En ook weer een brug. En die gaat over de Oranje rivier. Dus zo'n 2-3 kilometer onderkant de brug. Als je die treinspoor die gaat er langs, zie je? En die kan dus 1 kar op een slag er overheen. En die is ongeveer wat? Ik dacht dat iets van 500 meter is die brug. Zoiets? Wat zeggen jullie? Ja, wat. Die zeggen wat, die zeggen ja of nee. Ja, nee. Ja. Dus nou ons was nou in die Kaapkolonie, of die Kaapprovincie. En nou gaat het naar die Vrijstaat toe. Welkom in die... Nou, dan moet je ook zeggen wat het is. Aventura. Met waters. Vakantieoord. Zo is het zo. Dus dan gaan we de ingang in bij Aventura. Vakantieoord. Dan is door die poortjes. Aan de linkerkant is het kantoren. En de restaurant. Waar we gisteravond gegeten hebben. Ja. Ja, een borst van een beest. Een viervoetig bus. Daar gaan we een paar lekkere varkenschoppies op gooien. Wat noem je dat? Carbonage? Wat noem je dat in Holland? Ja, dat is een lekkere velling, moet je eens kijken. Wat een... Een halve vark gooien er amper op, man. Zo, dat zijn lappen van vlees hoor. Zo. Nou ja. Gaat hier maar lekker braaien. Ja, van die, omdat die uit die grot spofte. Ja. Ja. Maar het is niet zo groot. Dus let it up in the back there. Just lift it up as high, there's more buck in the back there. There's one. The big one there. Give me the towel. I think somebody hold the light. Give me the towel and I'll grab it. Panzergang man. Hey, Panzergang man. Got the head?
TV, I'm sure you've seen some things on our troughs, but not this. I know, man. So what did you running away from the elephants or what? Yeah, because still here close here, I change my route. Hey, I'm mad. Would you just prod me at the bottom? If you can. I load to I iconic car. Yeah. You might have to leave his head and just prod him and let him come out of it. He's coming. Gee, that doesn't grab his head yet. Got him. I don't reckon he'll come out now. Put your hand in the hole and try and let him grab onto you. Yeah. Don't swim gently there. Don't swim a bit out. Okay, sorry. You know what species he is? Yeah, it's African rock python. Wow. Python Sebae natalensis. Is this full grown? Sorry? This one's full grown? No, this is a youngster. Is that right? They get up to 4.5 meters long. Oh yeah? Wow. That's thick. Fantastic. It's the only snake left in the tower that's fully protected by law. Oh yeah? Endangered because of collection. Habitat collection. Collection for purposes of muti. They Nou, je ziet bij giftig niet, maar je kan zien die knijpers is bij duk. Dat gebruik je om zijn prooi mee te vangen. Die stert is dun. Als hij giftig was hij stert dik. En die knijpers waren dun. Maar dat is wel... Ja, vind ik toch wel leuk zo op de weg. Ja, nou kun je ze een beetje duidelijker zien. Hè? Ja. Kijk, dat is een hele trop met rammetjes. Ja. Ja, oh nee, maar, nee. Maar soms dan zie je ze rollen. Ja. En dat doen ze met de achterpoten. Ja. Of wilde beesten. En je kan het zien aan die horens. Daar leidt die verschil, maar ik weet niet precies waar die... je moet het even in de... Leuke vogeltjes, hè, met die rode snaveltjes. En die pikken dan... Dat is een lekker waan. Dus die komt hoofdzakelijk in water voor. Leeft ook van kleinere diertjes. Even kijken of die... Ja, insecten vangt hij mee hier. Kijk eens. Is het de black rhinus of de noster of een zwarte, hè? Ja. Is die, of een witte? Ik ben niet helemaal zo zeker van die. Dat heeft te doen met zijn mond. Die ene heeft een brede mond en die andere heeft een puntmond. Deze heeft een brede. Dan moeten we even eens kijken wat het dan is. Ik weet niet wat erin het is. Omdat hij zo donker lijkt, hè? Nou, nee, dat heeft niks te doen met zijn kleur. Dat heeft te doen met die mondformatie. En ik dacht dat dit een ding is, als een witte renoster was.
En het is ook zo. Als het buffel hier stormen loopt, dan wil ik ook niet in de buurt zijn. Dat is dat voorste gewei dat is. Ja, buffels ja. Die 18. Oh ja, ja. Zie je? Gaat het natuurlijk in het bos schieten. Is het niet wilde honden? Oh nee, zie je naast. Ja, dat kan niet, hè? Ja. Moet je eens kijken. Ja, mooi gezicht hè. Nee, maar ja, de wereld hier, man. Ja, Hij gaat er wel gewoon eten. ja, wie het is mooi. Het zal er mooi opkomen. Ik ben wel benieuwd, Dick. Naar de... Oh, ik kon gewoon alles toe lopen, hè? Zo. Dus je ziet helemaal niks meer van Wiki hier achter me. Je ziet het een grote karkas met 2 koppen. Nou, dan heb je de hele troepfamilie weer gezien. Dan kun je weer voorlopig. Dat kun je mooi zien, hè? Ja, laat het zien. Hij heeft zijn bruine sok aan, zie je? Ja. Hij heeft wel zijn sandalen aan. Hij heeft zijn rokjes aan, zie je? Die leopard, anti-leopard schoenen. Ja. De bruine sokjes zit hier. En van hieraf zie je de oog wel. Dus, zie je? Ja. Oh. Daar zijn we niet van. Ja, ik kom er daar vandaan. Nee. Nee, daar. Ik kom daar vandaan. Toch? We zijn Daar bij die bossen. We zijn daar vandaan gekomen. Toen van Verwoerd dan. Nee, dat komen we daar vandaan. En we zijn hier langs gegaan, daar naartoe, naar de afstand naar die bergen toe, naar die, nee, niet naar Vriesburg, naar die Clarence en naar Golden Gate. Die liggen daarachter.
Ja. Nou, als je nou daarin, ik denk je kan het wel zien als je die pad, die gaat naar de grondpad gaat daar naartoe. En dan net daar in die diepte heb je zo'n van die groene bomen. En waar die groene bomen is, dat is die Caledon rivier. En die Caledon rivier is de grens tussen Lesotho en Zuid-Afrika. En dan als je daarachter kijkt dus, daar bij die bergen, daar zijn ook, kun je heel vaag weg een paar huisjes zien. En dat is allemaal al Lesotho. Nou, dit is dan die plaashuis. Waar die mensen dus wonen. Tuinen hiervoor gemaakt, gras en een grote stoep daarvoor. Wat lekker en die koelte kan weer. Dus een stoep wat in de ochtendzon krijgt. Maar dan middag en avond is het dus lekker koel daar. Dus dan kunnen ze lekker daar op de stoep zitten. En dan hebben ze lekker mooi uitzicht op. En, draad is stukkend, ja. Ja, gaan jullie die dam bouwen hier zo? Ja, die onder gaat alleen die dam bouwen, ja. Voor die daar, die shories, waar die toilet. Ja, ja. Je moet daar weer een nieuwe gat Ik zie het zo, ja. Ja. Er is weer een nieuwe gat. Gaat daar gaan bouwen, ja. Dat was het dan even kijken aan die mannen zitten te bouwen daar. Ja. En dan gaan jullie die draad weer recht maken. Ja, ons gaat hier. Nou, dus Joop zegt met gasten. Honderden kilometers lang. Heb je hem aanstaan? Ja. Jullie gaan volgens mij zeker wel 130 kilometer of zo rechtuit is, hè? Met die koude vlaktes. Wat net schapen op pad naar Nijsna via die Prins Alfred pas, wat een grondpad is. En je ziet de hele pad nou voor jou leeg. En ons gaat nou die mooie wereld in. Nou, hier zitten we onder in de helemaal onderste, ja, hoe moet je dat eigenlijk noemen? Onderste vlak van de Alfredpas. Met een riviertje langs ons. Het is mooi, hè, met die rotsen. Het bruggetje gaan we nu over. Over het riviertje. Het is heel smal dit pad, zo ik hoop niet, ik krijg tenen niet. Kijk, het is altijd goed als je niet weet waar je naartoe gaat, hè. Dan doe je zulke dingen. Maar het is wel leuk hier, hè. Kijk, dat is een riviertje weer. Maar wel droog nogal, vind ik. We zijn nu in Zuidkaap. We zijn net over de grens van Zuidkaap gekomen. En we gaan nu op pad naar Garden of Eden, hè? Dat las je in het boek, Marjan? Ja. En dit begint er een beetje meer op te lijken. Het is meer dicht begroeid. Zoals het lijkt bij Nijsna en de omgeving. Eigenlijk. We zijn eigenlijk nou door Langkloof gekomen. Dat is een hele lange kloof. Net zoals het genoemd wordt. En dat hebben we ervaren. Oh, hier is een... oh, het is Dieprivier. Oh, hier was ik met Joop ook. Hier zo. Een gebied waar een olifantenwild voorkomt. Betreding op eigen risico. Ons gaat nog in raakloop. Veg and fruit store.
Hier zo, groente- en vruchtenwinkel. Van die zwart mensen wat hier... Hier zijn alle kopjes in. Ik laat dit bovenop staan hoor. Ja, dat laat ik zo meteen. Vind ik dat gaat op, die wil je toch alweer hebben. Vind ik dat. En is jij dus koffie? Ja, ik doe gezellig ook mee. Die engine. Al die wielen die al geslepen zijn. Ik dacht dat ze deze ding helemaal verroest gevonden hebben. Zou dat nou deze om het fijn te maken? Hè? Ja.